Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Ontwikkeling Zita Jezus Leïtou gaat vandaag naar gouverneur Lucille George Wout. Ze hoopt dat de gouverneur dan haar handtekening zet onder de verkooppapieren van telecommunicatiebedrijf en overheids-NV UTS. Als de gouverneur vandaag tekent, kan de verkoop van UTS aan Liberty Latin America deze week nog rond worden gemaakt. Dat heeft de minister aan de Extra verteld. De politie heeft bekendgemaakt dat ze de chauffeur hebben gearresteerd van de auto die afgelopen zaterdag ter hoogte van Suikertuintje tegen een boom reed. De vrouwelijke chauffeur wordt ervan verdacht onder invloed te hebben gereden. Als gevolg van het ongeluk kwam een 25-jarige passagier om het leven. De politie verdenkt de chauffeur ervan niet alleen te hebben gedronken voor het rijden, maar tevens onverantwoordelijk hard te hebben gereden op de Santa Rossaweg. De auto kwam uit de richting van Santa Rosa en ramde ter hoogte van de Suikertuintjeweg eerst een muur en daarna een boom. Het Openbaar Ministerie en de politie zijn op zoek naar 4 jongens. Die zijn te zien in een filmpje dat nu op sociale media rondgaat. Alle 4 hebben ze een wapen in de hand en ze lachen en ze zingen in de camera. Ook is er een video van een jongen die in een feestbus aan het dansen is met in zijn ene hand een drankje en in de andere een pistool. De politie laat weten dat het bezit van een vuurwapen alleen al tot 18 maanden gevangenisstraf kan leiden. Ze willen een beroep doen op de gemeenschap om te helpen erachter te komen wie de jongeren zijn. Het gaat goed met het toerisme op Curaçao. In de maand februari van dit jaar zijn er 18% meer toeristen naar Curaçao gekomen dan in vergelijking met een jaar geleden. In de eerste 2 maanden van dit jaar heeft de toeristenindustrie daarnaast 242 miljoen gulden opgeleverd. En dat is weer 10% hoger dan dezelfde periode een jaar eerder. Er is onderzoek nodig om te achterhalen wat er op Bonaire is misgegaan bij de eilandraadsverkiezingen vorige week woensdag. Er zijn verschillende partijen die vinden dat de organisatie zo slecht was dat het hen zetels heeft gekost. Zo zegt de verliezende partij FSP van Robbie Beukenboom en de winnende NPB van Elvis Chinachou dat ze zich benadeeld voelen. Er was een opmerkelijk lage opkomst, 62% ten opzichte van 77% bij de eilandraadsverkiezing van 2015. Bij verschillende stembureaus waren er aan het eind van de avond lange wachtrijden. Gezaghebber Edison Reina erkent dat er organisatoren problemen waren. Hij heeft een commissie ingesteld die gaat onderzoeken wat er precies is misgedaan. Over een maand moet het onderzoek klaar zijn. Ruim 2 weken na de vorige mega blackout zitten grote delen van Venezuela opnieuw zonder elektriciteit. Dit keer zouden zeker 8 van de 23 staten zijn getroffen. Dat geldt ook voor het gebied rond Caracas. De regering spreekt opnieuw van een aanval van buitenaf op de belangrijkste elektriciteitscentrale van het land. De stroom viel iets voor 1:30 uit, onder meer in de Asamblea Nacional. Sommige winkeliers in de hoofdstad sloten vanwege de storing snel de deuren uit angst voor plunderaars. Er is ook veel druk op het openbaar vervoer omdat de metro's ook stil kwamen te liggen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.